Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aris Azad en namens WH Self Invest heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag kijken naar een interessante analyse van het aandeel Barrick Mining samen met Tom Lassing. En we nemen hierbij ook een kijkje op het Freestocks handelsplatform. Even kort vooraf, zoals gebruikelijk, de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we door naar Freestocks. Voor degenen die daar nog niet mee bekend zijn, het is vrij simpel. Met Freestocks kunt u dus onbeperkt en gratis zonder commissies handelen en beleggen in Amerikaanse aandelen. En dat kan dus uiteraard tegen 0 euro commissie, zoals eerder ook uitgelegd. En u heeft daarbij ook nog eens de mogelijkheid om gebruik te maken van de gratis demo-rekening. En met de gratis demo-rekening kunt u dus even rondkijken, kennis maken met het handelsplatform, wat overigens heel erg gemakkelijk is, maar anderzijds ook professioneel ingezet kan worden om te beleggen. Nou, dan kijken we nog even kort door naar een vergelijking van de kosten van Freestocks in vergelijking met andere platformen en brokers. En dan zien we in ieder geval dat de Freestocks rekening met kop en schouders bovenuit steekt wat betreft de lage en gunstige kosten. En in dit geval dus 0 euro commissies voor het handelen en beleggen in Amerikaanse aandelen. Nou, kijken we even verder, dan hebben we hier ook nog een mooi beeld van het handelsplatform. Uiteraard heeft u overal en altijd toegang tot het Freestocks handelsplatform middels de internetbrowser. En is er ook nog een mobiele app beschikbaar waarmee u dus gemakkelijk overal onderweg gebruik kunt maken van uw Freestocks rekening. Wat verder nog handig is om te weten, heeft u nog geen Freestocks rekening, dan is die uiteraard gemakkelijk via de WH Self Invest website aan te vragen. Door even die QR-code links in te scannen, dan komt u in de aanvraag terecht die op de rechterzijde te zien is. En binnen 10 minuten heeft u wat dat betreft al gemakkelijk zo'n rekening. Nou, dat gezegd hebbende, dan gaan we door naar Tom. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, laat ze gerust achter in de chat of in de vragen, dan pakken we die samen op. Nou, goedemiddag Tom, welkom. Hoi Aras. Vandaag wederom een interessante analyse van Barrick Mining, wat dus voorheen Barrick Gold was. Dus ik ben in ieder geval ook heel erg benieuwd. Daar geef ik het beeld over en dan kunnen we beginnen. Ja, dankjewel. Ja, we hadden het in de voorbespreking heel even over de verwachting die ik heb over de rest van het jaar. En dat is misschien wel leuk om daar eerst eventjes mee te beginnen. Want ik verwacht eigenlijk nog een enorme beurscrash binnen 12 maanden. En dat is wel even iets om toch eventjes te vermelden. Want waarom verwacht ik die? Nou, er zijn meerdere redenen. Natuurlijk, er is natuurlijk een economische crisis gaande. Vanuit de Verenigde Staten gestart. Het team Trump, met Trump natuurlijk aan het hoofd, is aan het rommelen in de Amerikaanse economie, maar eigenlijk ook in de hele wereldeconomie. Door de importheffingen wordt heel de wereld opgeschud en ze zijn daarmee aan het klungelen. Want ik wil het niet anders noemen, dat is het. Is er een groot plan? Ik geloof het niet. Ik denk dat daar een aantal nitwitten aan het rommelen zijn in een economie waar ze geen verstand van hebben. Dat kan niet goed gaan. En we zien ook gisteren heel groot aangekondigd een overeenkomst met het Verenigd Koninkrijk. Oh, dit is het dan. Het stelt niks voor. Het gaat helemaal nergens over. Maar ondertussen is er dus wel een heleboel onrust in de markt. Zijn er importheffingen? Wordt de economie geschaad? En dit gaat van kwaad tot erger. Daar gaat op een gegeven moment de beurs ook van zeggen van nu is het voor ons voldoende. Wij nemen het geld uit de beurs en men gaat naar de nooduitgang. Dat is wat ik verwacht binnen 12 maanden. Met dat in gedachten kom ik dan nu vandaag met Barrick Mining. Tot voor kort Barrick Gold. Waarom dan toch een aandeel? Nou, ik denk dat je de aandelenmarkt voor een flink deel zou moeten verlaten. Maar als je kijkt naar mijn eigen portefeuille, ik heb uraniumaandelen en ik heb goudaandelen. Daar zie ik dan nog het meeste in.
Maar ik realiseer me ook, als die beurscrisis er komt, dan zullen die aandelen ook enorm dalen. Dus mijn advies, pak je winsten en ga kijken dat je je risico in die aandelenmarkt vermindert. Ik heb zelf beleggingen in onroerend goed, in leningen, in cash, edelmetalen is dat voor mij betreft, en in aandelen. En aandelen zijn ook opties en dergelijke. Dus mijn kapitaal is al verdeeld over meerdere sectoren. Die aandelenpoot, in feite, die ben ik aan het verkleinen, heel bewust aan het verkleinen. En dat geld gaat dus niet terug in aandelen, maar gaat naar de andere sectoren, die andere poten waar ik in aan het beleggen ben. En dat doe ik dus heel bewust. Als we kijken naar de Wilshire 5000, dat is WIL en SHIRE 5000, daar is een grafiek van en dat geeft aan hoe hoog het risico is. Als je dan die grafiek gaat, dan zie je dat er een piek is in die grafiek in 2000. Je ziet dat er een piek is in 2008. Je ziet dat er een piek is in, nou ja, goed, er zijn er meerdere. Die pieken, die hebben eigenlijk bijna altijd tot gevolg dat er een beurscrash komt. Die Wilshire 5000 heeft nog nooit hoger gestaan dan recent. En ja, Warren Buffett, dus degene die daar met name naar kijkt, die heeft nu 345 miljard cash. Dat is niet zomaar, dus neem dat te harte. We gaan naar Barrick Mining. Ik moet er zelf nog steeds aan wennen. Wat is Barrick Mining? Nou, het was eerst Barrick Gold, omdat ze goudmijnen hadden. Maar ze zijn wat meer gaan toeleggen op koper. En waarom dan koper? Nou, koper is voor de elektriciteit van groot belang. We kunnen eigenlijk geen elektriciteit vervoeren zonder dat we ook heel veel koper hebben. Als je een huis bouwt, koperleidingen, alles en nog wat moet daarin. Dus koper is ontzettend belangrijk en wordt enorm gebruikt. En we zijn heel de maatschappij op elektriciteit aan het laten lopen. Kijk naar elektrische auto's, kijk naar AI, wat veel meer energie opvreet, maar daarmee we ook weer meer processen via elektriciteit laten verlopen. Want AI werkt op elektriciteit, dat zou duidelijk zijn. We verbruiken in ieder huis steeds meer elektriciteit, dus de vraag naar koper wordt groter. De vraag naar goud op dit moment ook, maar ja, goud van kan je zeggen van ja, wat hebben we daaraan? Dat gebruiken we niet echt heel erg groot, maar koper wel. Dus Barrick is zich aan het diversificeren naar zowel goud als koper. En ik denk dat dat een goede zaak is. En Barrick is wat dat betreft een fantastisch bedrijf. Als we gaan kijken naar het jaarverslag van Barrick, dan zien we hier een mooi plaatje waar ze allemaal actief zijn. Dat is Noord-Amerika, dat is Zuid-Amerika, dat is Afrika. En je ziet hier in Pakistan en in Nieuw-Guinea. Papua Nieuw-Guinea dan weliswaar. Dus ze zijn wereldwijd actief. Ook dat is gunstig, want zou er eens een keer ergens een land wegvallen. Pakistan is nu bijvoorbeeld even een probleem vanwege een mogelijke oorlog met India. Maar dan is het niet direct een hele ramp voor het bedrijf. Het hakt er wel eventjes in, maar het is niet dat het dan ineens over is. Dus dat op zich goed. Mali zitten ze ook dat is natuurlijk niet zo lekker. Dus ze zitten wel op brandhaarden. Aan de andere kant, het is een belangrijk bedrijf. En ze hebben een aantal mooie projecten. Nou, we zien hier een Dominican Republic, zien we er een. Dat jaarverslag moet je maar eens lezen. Dat is wat dat betreft wel heel interessant. Maar ze zeggen dus ook, ze zijn goed bezig en ze zijn goed op weg met hun strategische groeidoelen. Dan even naar de verschillende plekken van oké, wat zijn er dan de statistiek. We zien hier de omzet. Als we kijken, nee dit is niet de omzet, dit is de waarde van het bedrijf. Je ziet die loopt op, heeft een top gehad in 24 kwartaal en daarna is hij ietsje terug. Maar dat is dus de market cap. Dat betekent dus dat we niet op het top van de markt zitten, want we zijn ietsje teruggegaan. Nou, helemaal niet erg. Koers-winstverhouding zien we wel nu op het laagste punt in tijden en ook die verwachten is onder de 10. Dat vind ik helemaal niet erg, want dat betekent dat we niet als duurste kopen op dit moment. Kijken we naar profitability, de profit margin 17,46%, fantastisch. Operating margin 39%, dat is gigantisch. Return on asset 7%, is niet zo hoog, maar dat komt omdat ze zoveel mijnen allemaal moeten hebben en daar zit heel veel kapitaal in. Return on equity
ruim 10% ook keurig. Omzet 13,3 miljard. En dat is een groei van 13,9%. En we zagen de earnings, de winst van kwartaal tot kwartaal, de 60% stijgen. Maar belangrijker vind ik, ze hebben 4 miljard aan cash, 4,7 miljard aan schulden en na belasting ruim 1 miljard die in kasstroom vrijkomt. Dus dat zijn financieel gezien heel mooie cijfers. Heel veel van die bedrijven, met name als ze in de mijnen zitten, hebben enorm geïnvesteerd en hebben een enorme schuld. En die schuld die is zo'n enorme last. Daar hebben we geen last van. Dus dat is wat dat betreft heel mooi. Er is wel 0,85% short positie. Ja, het is nog wel onder de procent, maar boven de half procent ga ik daar wel altijd naar kijken van wat is hier nou aan de hand. En we zien een dividendrendement van 2,12%. En dat vind ik heel netjes, helemaal niks mis mee. Dan gaan we eventjes naar de analyses. Wat vinden de analisten van wat hebben die voor verwachting? 90 dagen geleden dachten ze 1,64 per aandeel winst. Nu is dat al 1,76. Voor volgend jaar was het 1,76 en nu al 2,14. Dus de verwachting is dat het nog veel beter zal gaan. En dat is natuurlijk gunstig, want je wil niet te duur kopen en je wil dat het eigenlijk steeds meer verrassing in komt, dat het beter gaat. En dat is in dit geval het geval. Kijken we naar de houders, het is geen Amerikaans bedrijf. Dat betekent dat die grote er niet zomaar in zitten. Maar we zien wel de grote jongens die in grondstoffen zitten. Dat is een Van Eck, Vanguard, BlackRock. Dat zijn toch wel de bedrijven die daar dan in zitten. En die zitten er ook wel fors in. Met 3 partijen die meer dan 1 miljard erin hebben geïnvesteerd. Dus daar is helemaal niks mis mee. Dan eventjes naar de grafiek. Dan moet ik er eventjes naar een ander toe. Dat had ik al klaargezet. Dat kan we beter doen. En die is nu weg. Daar heb je altijd natuurlijk. Dat zul je altijd zien. Heb ik hem net nog gecontroleerd. Toen was hij er nog en nu is hij weg. Dat is jammer. Pak ik even de volgende grafiek. We zien hier een jaar ongeveer. En wat ik heb gedaan is. Ik heb hier de bodem gezocht. Ik heb hier eigenlijk. En daar zit hij net niet in. Dit is dit is trouwens de slotkoers van hier. Dus dan zie je, dus ik zit bij de verkeerde. Ik zit hier te kijken. Hier heb ik de bodem van de gap gezocht. En ik heb hier de top. En hier dan ook weer de gap. De bovenkant van de gap. Dus dit is zo'n punt 1987. Dus net onder de 20. Daar zit dus een weerstand. We zijn nu op 1886 gesloten gisteren. Dus het is niet zo dat ik zeg, je moet er nu in. Er zit eigenlijk al een weerstand. En er zit ook een weerstand hier. Want dan zie je 2 toppen. En hier ook. Dan kwam die ook daarnet niet. Dus bij 21,30 zit ook zo'n top. Dus het is niet dat het omhoog helemaal vrij is. Maar wat zou je kunnen doen? Nou, een van de mogelijkheden is, je zou kunnen instappen met een stukje. Dan is de stop los 17,95 wat mij betreft. En dat ligt hier net onder. Dus dat is dan niet echt een enorm risico wat je mee loopt. Maar het kan zijn dat de stop los getriggerd raakt. Omdat de beurs eventjes een dip omlaag maakt. Dan als je omhoog gaat. Ja, dan is dat prima. Ga je door die 1987 heen. Dus kom je bij de €20. Dan zou je een tweede transactie kunnen doen. En kom je door die 21,30 heen. Kom je daarboven 21,50 zou ik daarvoor kiezen. Dan zou je een derde tranche kunnen kopen. En op weg omhoog. Ga je dan verder omhoog, dan zou ik wel gewoon ook af en toe wat winsten nemen. Want ik verwacht dus binnen 12 maanden een klap omlaag. Dat vind ik wel heel belangrijk. Ik neem zelf ook regelmatig winsten. En die winsten gaan niet terug in aandelen. Ik heb het al gezegd, maar ik benadruk het maar even. Juist vanwege het feit dat die klap er een keer aankomt. Hoe kom ik daar zo op? En ik heb dit al een paar keer verteld, maar toch nog eventjes. Warren Buffett, die heeft in 1998, in de herfst van 98 gezegd, ik zou uit die markt gaan, want hij is te hoog gewaardeerd. Dat heb ik toen genegeerd. En Warren Buffett werd door mannen en alle man en door mij eigenlijk weggezet als van ja, hij is te oud, hij weet het niet meer. En uiteindelijk heeft Warren Buffett veel te vroeg gezegd dat hij eruit ging, want de Nasdaq ging nog 150% omhoog. Maar toen die Nasdaq ook omlaag ging en de beurzen ook omlaag ging, toen zijn eigenlijk de beleggers er niet uitgestapt. Want iedereen had de hoop, oh, het komt wel goed. En dat kwam het niet.
En Warren Buffett was de enige die cash had. Dus die is daarna, toen die beurs op zijn dal was geweest en daarna weer opkrabbelde, toen is hij gaan kopen. Daar heeft hij enorm mee verdiend. 2008 flikte hij hetzelfde. Alleen toen was ik beter voorbereid, want ik heb dus in de dip mijn huis gekocht toen. En ik ben ook eigenlijk toen dip geweest was, ben ik in aandelen gaan zitten. Want ik had mijn les geleerd. En Warren Buffett heeft die les toen ook weer een keertje laten zien. En Goldman Sachs is geholpen door Warren Buffett. Die bank die de crisis veroorzaakt had, maar die dacht dat ze de wereld wel eventjes zouden kunnen sturen, moest geholpen worden door Warren Buffett. Dus in die zin, luister naar die man. Warren Buffett heeft 345 miljard cash op dit moment. Hij zit te wachten op die dip, want daarna gaat hij er weer in. Dan gaat hij zelf met pensioen, maar zijn opvolgers weten dit ook. Dus in die zin reken erop dat er nog een klap gaat komen en hou daar dan rekening mee en zorg ervoor dat je niet al je geld in aandelen hebt zitten, want dan ga je straks de bietenbrug op. In dit geval heb ik hier dus een mogelijke strategie laten zien. Ik ben positief over Barrick Mining. Ik heb de aandelen en ik verwacht dus ook wel dat hij omhoog gaat. Maar doet hij het niet, dan ben ik er ook daadwerkelijk op 17,95 er weer uit. Dan pak ik dat verlies, jammer dan, helaas. Want ja, dat zou het begin van het eind kunnen zijn en dat wil ik niet inzitten. Dus vandaar dat ik dan wel er in dit geval echt op zit. Maar ik hoop dus dat die koers verder omhoog gaat, want ja, uiteindelijk daar doe je het voor. En die kans is aanwezig, want het is een goed bedrijf en goud en koper doen het goed. En dat ziet er ook goed uit. Alleen ja, we moeten een keer door die economische crisis heen en die gaat gewoon komen. Dus dat is even iets om rekening mee te houden. Ja, het blijft een risico. Het is geen beleggingsadvies. Het is allemaal ook al door Aras gezegd. Dus hou daar rekening mee. Dat was hem wat mij betreft. Aras, zijn er vragen? Nou, hartstikke bedankt Tom. Er zijn wat dat betreft geen vragen. Nou oké, dan wil ik het voor mij, wat mij betreft bij laten. Dan ben ik er volgende week weer. Dan ben jij er niet. Dan is Eveline weer, heb ik begrepen. Maar iedereen bedankt voor het kijken. Tot volgende week. Ja, Tom, nogmaals hartstikke bedankt voor een uiterst interessante webinar. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Nou, heeft u nog geen Freestocks rekening, dan is dat gemakkelijk even aan te vragen middels het scannen van de QR-code. Dan komt u in de aanvraag terecht, zoals rechts te zien. Voor de rest, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we altijd van 8 uur 's morgens tot en met 10 uur 's avonds te bereiken op onze klantenservice telefoonnummer. Of even een e-mail sturen naar info@whselfinvest.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens WH Self Invest nog een prettige middag verder. En tot het volgende webinar. Tot ziens. Hallo.